Friesland. Jongpraters bij René Koster. Omroep Friesland. Alle dagen night. Goeien en welkom bij de tweede Jongpraters rond de Stedenverkiezings van Waasje 18 maart. Alle dagen om deze tijd hinnen een listloeker rond tafel. Van een goed peteer. Dus net alleen een verkiezingsprietpraat, maar een oeren de tijd voor de inhoud en de kans om een beeld te krijgen van de persoon efter de politicus. We zijn live op radio, maar trouwens ik te zien op de internetstuurder van Omroep Friesland, omroeplive.nl. Wij kennen na die tijd trouwens ik nog weer besjongen worden, want het is ik on-demand web waarom te helden zodra het programma Aron is. Nou, we draaien Joen ik nog muziek van de gast. Dit is Jongpraters met de listloeker van Friese Koers, Jelle Hiemstra. Welkom Hiemstra, hier in de studio. Goeien. De partij Friese Koers, dat mag misschien voor een soort mensen nog even een beetje uitlijnen worden. Wat voor club is dat? Ja, dat valt mooi. Als ik zin op kapij ben mensen dol enthousiast, dus dat valt echt als het mooi. net hoeft, dan lid het maar Friese Koers is de tweede provinciale partij, naast de bekende partij die er is. Ik zit er nou maar net zeggen, maar je hebt het spotje van FNP. De FNP, ja. En de Friese Koers wil juist inspringen tussen de gemeente en het provinciebestuur. Want ja, laten we eerlijk wezen, we kunnen wel zeggen, meestal je met de 18 maart stemmen. Maar laten we eerlijk wezen, de provincie met de verzorging en de politieke partijen de afgelopen 4 jaar, dat ze echt interessant zijn van de burger. En dat heeft het afgelopen 4 jaar net echt fantastisch dingen. Want net iedereen weet op het ogenblik wat de provincie doet. Behalve bijvoorbeeld Shakira, dat de provincie provinciaal zwemmen moet komen. De afval Nou, Shakira vind ik net volgens dadelijk een provinciaal punt. Maar daar ga je wel wat mee en daar zien we dadelijk nog wel even over. Maar Friese Koers, ik wil er toch even wat meer over weten. Want ik had echt het idee dat de meeste mensen ik dat net weten. Dus lees het nog eens even uit. Je bent een afsplitsing van de PVV? Nee, absoluut niet. We zijn een compleet nieuwe partij. Wat wij willen is echt tussen de gemeentelijke issues, zoals de afvaloven en een provinciaal bestuur die totaal niet luistert naar bijvoorbeeld Hallingen, daar willen wij tussen zitten. Wij krijgen de info, bijvoorbeeld de aardgaswinning op de Schelling. Die informatie krijg ik als eerste en daar wil je wat van betekenen. De rest van de provincie heeft zitten slepen, maar Friese Koers net. Dus nou wil je 100.000 onderwerpen tegen ons. Nee, dat hoeft net. We hadden oeren de tijd, man. Rustig gewoon. Ik wil gewoon nog even wat over die partij weten. Want ik leid een link met de PVV en dat veeg je voort dadelijk van tafel. Absoluut. Maar Jo ben Keersen als lid van de PVV in de steden die op dit stuit nog zitten. Dat klopt, maar dat is correct zoiets om nog te praten over. Misschien weet je nog de bal van Rensenbrink in Juntje 80. Die er net ingaan in een minuut. En daar kunnen we nog wel steeds over praten. Is net interessant. Nee, is maar interessant als ik de vragen stel, vind ik het wel relevant. Jo ben Keersen als lid van de PVV bij de vorige verkiezings. En je had je al redelijk gauw losmaken van de PVV. En je bent op persoonlijke titel verder gegaan onder de naam Friese Koers. Ja, en daarnaast heb je gelijk een vereniging, eerst een stichting Friese Koers oprichten. En daarnaast kun je ik lid worden van de Friese Koers. Dus René, als je net lid bent van een partij, dan kun je van een jong Friese Koers lid worden. Want dat is mogelijk. We zijn echt een partij. En we staan midden in de samenleving. En nogmaals, we zijn een provinciale partij. En lekker helder wezen. En wij hebben echt niks in de islam. En lekker helder wezen. Wij willen een ruim beleid voor asielzoekers. Dus helder. Ja, maar je had kennelijk wel wat in de PVV, want anders wie je daar net uitstapt. Ik ben schrokken wat er gebeurd is. Maar nogmaals, ik zit hier als Friese Koers en ik heb weinig behoefte om die goal van Rensenbrink te hebben. Nee, maar vind ik trouwens ook wel heel nieuwsgierig. Maar dit gaat op provinciale politiek. En dan mag je natuurlijk wel even weten uit welke hoek uit de wien waait. En als je dan proberen te vast te stellen, waar je het Friese Koers voor. Dan krijg je dadelijk nog de gelegenheid om oeral te vertellen van wat daar concrete plannen bij binnen. Maar dan word je in het politieke spectrum een plakje ziekje. Waar moeten we dan wezen? Ja, dat is het probleem van de politiek van Sint-Wurg. Wij zijn het in hokjes in te delen. Sommigen zeggen er zijn een soort links ideeën. Anderen zeggen het zijn maar links ideeën dat we terug uitvoert. Ik vind het maar prima. Wat mij om gaat om de burger, om die afvaloven, om die gaswinning van de Schelling. En bijvoorbeeld en daar hebben we het straks nog even over Shakira van de culturele hoofdstad 2018 te krijgen. Maar je zit al eens koft in de steden. Ik jou al soms 2011 onder de naam Friese Koers. Dan betekent dat je wel ongeveer weet weet je maten wat zitten. Je politieke maten weet je meerderheden mee krijgen. Want daar gaat het uiteindelijk om in de politiek.
Waar zitten die? Ter linkerzijde of ter rechterzijde? Ik heb vaak samenwerkt met de Partij van Arbeid, GroenLinks en de SP. Ik en D66. Maar ik wil met de VVD, dus eigenlijk geen voorkeur. Ik daar helder in wezen. Wat ik giet er net om. Mensen interesseren net of het nou links of rechts is. Dat is echt iets van de vorige eeuw. Het gaat erom om Friesland op een wereldkaart te zetten. En Fries koers gaat het waar. Nou, ik ben van de vorige eeuw, dus ik zal zo nou en dan nog wel eens even veromgriepen op dat soort elementen. Het is campagnetijd. Fantastisch. Ja? Ja, grandioos. Ik vind het mooiste wat er is. Meesten om te spreken wat er al gebeurt. Maar ik op campagne. Ik ben bijvoorbeeld in Heerenveen West bij de aftrap van de Friese koerscampagne. Wij willen 4 miljoen naar de voetbalclub Heerenveen. Hè, omdat er een ingewikkelde, ik zit al net precies zeggen, maar het komt erop del. Heerenveen moet jaarlijks 4 miljoen aan een spotstad Heerenveen afdragen. Nou, dat jouwt een immens probleem op de begroting van Juntje miljoen. Wij 54 miljoen op 10,5 miljoen Friese koersite. Dan het een A-spot, zoals het voetbal, als Heerenveen. Echt een reclamespot wekelijks voor provincie Friesland. Dan hebben we incidenteel helpen maar 4 miljoen. Ja. Daar hebben we de aftrapdingen. En als je dan we er even flyt, hoe men fantastisch vindt als je daar aandacht voor hebt. Want daar hoef je helemaal net van te schamen. We moeten juist trots zijn op zijn voetbalclub. Maar dan mocht je ook echt wel 10 miljoen met Cambuur, toch? Cambuur ik, maar laten we daar eerlijk wezen. We hebben 54 miljoen uitjoen. De max halen we wel heel vaak 14. En de ijshal hier in Lauw, het is goed het is, maar die kostte toen 10 miljoen. En waarom mooi dan bijvoorbeeld Cambuur? Is ik een reclamespot, elke week. En we afgelopen weekend, wij woonden, het gaat goed met de Friese voetbalclubs. En het is promotie van Friesland. Waarom zoeken we die dan net? 4 miljoen van naar stadion. Want het is een win-win situatie. Waarom? Waarom net? Omdat het professionele organisaties binnen die het commercieel van opzet binnen en die het haar eigen broek ophouden mag. Ja, dat hield ik van die af. Ze kan ik nog een paar meer bedenken. Maar het gaat uiteindelijk om het Fries belang. En daar is die Friese koers voor. We moeten Friesland op een kaart zetten. Zodat toeristen hier komen, maar ik een warm gevoel over Friesland krijgen. En we moeten net bescheiden wezen. We kunnen echt volle meer. Maar de culturele hoofdstad 2018. Iedereen zei dat we trijken niks. Maar het waren wel wat. En dan moet ik deputeerde Janne Witske de Vries. Lijsttrekker van de Partij van de Arbeid. Absoluut een compliment aan Jan. Want die hier het lef vol. Fries koers, wie de enige, maar de Partij van de Arbeid die vanaf het begin echt steunt het. En je ziet het resultaat. En nu ben we trots. En we kunnen Friesland op een wereldkaart zetten. Maar daar hebben we mensen van nodig. En met alle respect, daar heb je een wereldster nodig, zoals bijvoorbeeld Shakira. Want dat niet lukken. Ja, daar is ze weer. Ja. Ik denk al van hoe lang zou het worden voordat ze weer om het hoekje Dat is zocht. misschien wel even mooi te zeggen. Bijvoorbeeld, we zijn afgelopen vrijdag bij de ambassadeur van Columbia West in Den Haag op verzoek van hun, wat die hier in de media vernom. Ja, want Shakira is Colombiaans, even Ja. voor de link. En ze willen graag weten waarom wij Shakira wonen. Dat hebben we even snel uitgelegd. Nou, lees dat hier ook nog even uit dan. Je voor Friesland betekent Shakira. Wij weten in Friesland het culturele hoofdstad is. In Nederland, oké, dat weet men ik ongeveer dat we in Friesland culturele hoofdstad 2018. In Europe weet men dat net. Dus wat willen wij? We willen een ambassade in Parijs dit jaar hebben. En het hier erop in Berlijn en het laatste in 2020 in Rome, zodat Europa het weet. Maar de hele wereld moet het weten. Dus dan hebben we Shakira nodig. Ze is Spaanstalig, ze houdt een soort van cultuur. Dat is ik van belang. En ik zeg één ding heel eerlijk wezen. Ze is half Libanees, krijgt zoals mijn vrouw. Dus dat zeg ik dan eerlijk. Ik wil even bij. Zo ben ik dan ik wel weer. Maar goed, zij is Colombiaans, maar het is vooral een vrouwster. Ja. En je moet denken, als zij nou op dat podium heesten wordt van jou het culturele haardstad bij de opening, dan staan alle camera's van de vrouw richten op jou het en dat is correct wat wij willen. Juist, want de toeristen moeten naar Friesland komen. Want, ik heel wijzen. Men denkt dat die culturele hoofdstad altijd maar geld kosten. Helemaal niet. Van elke euro die we erin gooien, kunnen we 2 euro rondkrijgen. Nou, ik weet net als to oordelen heeft René. Nee. Maar zulke oordelen ik toevallig net. Dus dat is een uitstekende belegging. Nee, maar ja, Dus als de bewering klopt, is dat zo. Maar zo'n meisje zitten van, jongens, we moeten naar jou, want daar had Vliende Wieke Shakira optreden. Nee, maar het gaat om de wereldtoeristen. En als men net weet dat Lauw het culturele hoofdstad is, of Friesland, dan komt men sowieso net. Dus wat je het eerste moet weten is namens bekendheid aan ja. En ja, daar heb je een bekende ster nodig. En met alle respect, maar Anneke Daalman gaat dat net lukken, hè? Op een vrouw. Het is misschien wel wat Friesker. Ja, maar het gaat er net om. Het gaat om het doel. En het gaat net alleen nog daarom. En nogmaals, dat is een komst. Maar even rondkomen. En via een buitengewoon gastvrije ontvangst. De ambassadeur
die vliegt van het weekend naar New York om Shakira persoonlijk te praten, zodat ze hier heen een keer komen. Bert Koenders, uw minister van Buitenlandse Zaken, daar heeft hij van de week een gesprek mee. Daar gaat hij dit op agenderen. Dat is fantastisch om Shakira hierheen te halen. En de week daarna gaat hij naar Colombia en probeert hij de regering erachter te krijgen. Het is bij zulke warme dingen. Als je daar komt. En dat begint omdat Jelle Hiemstra van de Friese Koers met een taart naar de ambassade gaat. Maar je moet er soms lef hebben. We moeten minder bescheiden wezen. Friesland is fantastisch en daar kunnen we trots op zijn en we moeten Friesland op een wereldkaart zetten. Maar als je Shakira moet je dan net bij het management wezen, in steeds van bij de ambassadeur? Nou, soms het gaat om effectiviteit. En dit kon nog wel eens effectiever wezen, want het is een trots om hier op te treden. En het gaat net iets, want de meeste mensen zeggen, ja, hoeveel moet dat kost je weer? Dat is typisch Fries. Het is van hun een eer. En neem van mij maar nog, het gaat helemaal het soort kostje. En als ze er naast staat, René, dan moet je er naast staan, maar ik sta er ook naast. Oh, dat is wel vast te onbeen. Het aardige is dat we in dit programma zijn om een beetje in de kunde te komen met de gast. Draaien we zo naar ik muziek, daar de gast een verhaal bij had. Dan gaan we correct een heel verhaal gaan over Shakira. Ik denk, dan zal daar ik wel muziek van op lijstje staan. Nee, hè? Nee, want Nee. Ik wil geen vooroordeel hebben dat ik fan ben van omdat Shakira fan, omdat er komt. Maar we beginnen denk ik met Rihanna. Fantastisch nummer in 2006. Ja, Want dat is een paraplu. wereldster. Wat haast hij mij? Ik had het nummer, ja. Als het nummer dat wist, is ooit van Britney Spears gekreund. Madonna die het eieren weigen, Beyoncé. En zij pikte het op. Ze weer de 4e in de lijst. En toen het nummer uitkwam, dat het saffelklasse. Elke klap is raak van deze plaat. Ik vind het grandioos. Umbrella. Yeah. Rihanna. Good girl going bad. Take 3. Action. Ho. No clouds in my stones. Let it rain. I hydroplane in the bank. Coming down like a Dow Jones. When the clouds come, we gone. We Rockefellers. We fly higher than weather. And cheap vibes are better. You know me. In anticipation for precipitation. Stack chips with a rainy day. Jay, Rain Man is back with Little Miss Sunshine. Rihanna, where you at? You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't see shiny cars. And that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, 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 fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. When the world has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, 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 you can run into my arms. It's okay, don't be alarmed. Come into me.
van Rihanna Umbrella. We draaien het op ziek van de gast in Jongpraters. Dat is Jelle Hiemstra, listloeker van Friese Koers. Nou, hij had al wat van hemzelf, Jelle Litten. En misschien hij van de morgen al wat oer hem lezen. Want er zie een portretje in de Ljouwerte kranten. We doen dit in geerwerking met Ljouwerte kranten. Maar een kwart portretje in de kranten. En jongens in Jongpraters praten wij er even over terug. Nou, wat van de morgen kranten erbij hoorn had, die weet het in je net oren van hem. Dat we dadelijk nog wel een oornoemer draaien zullen. Van Madonna, daar zullen we het dan nog wel even nog aan. Maar dat hij docent economie is. Op wat voor squallen? In Jouweren, Bornego College en in Bolsward Mannencollege. En bij het Mannencollege, dat is onder de paraplu, om eens even te zeggen, van CWO Zuidwest-Friesland. Daar ben ik voorzitter van de ondernemingsraad. En bij de squallen doe ik al 24 jaar. En het is leuk om 's ochtends de klas binnen te gaan en die eegjes van de band te zien. En wat ik er nou eigenlijk ben, vind ik leuk. En zijn die eegjes kreklieke leuk van de ouders van die band? Als ze weten, er zit een politicus voor de klas. Geen enkel probleem, ze vindt het wel leuk juist. Ja? Dus ze weten het wel, het gaat er wel eens over. Natuurlijk gaat het er wel eens zoals ik heb net over het Friese koers, maar ik heb dan vooral over de maatschappelijke dingen. Die heeft een beetje bij het vak, ik wil economie. En ik begin altijd maar de krant. Het is algemeen bekend dat ik of de Lauwerte pak, of Fries Dagblad, of de Volkskrant, of de Telegraaf. En die pak ik dan. En dan pak ik meestal wel wat sappige dingen, maar soms economisch nieuws. En dat is wel van belang. Want de examens, er steeds meer maatschappelijke vragen. En dan is het van belang dat ze dit nieuws weten. Ja. Ja, maar jij bent dus een leraar die het vak economie verkeert aan de band. Ja, net alleen nog verkeerd. Het is een belangrijk vak. Het is de hoeksteen voor een verdere carrière, zeg ik altijd. En leven eerlijk wezen, ja, de beurs is leuk als je roem is. Maar het is nog leuker als je nog roemer is. En dat je bijvoorbeeld, ik eens even op vakantie, kan ik in Bahama's, ik neem het wasstreten. Om daar bij Shakira even langs te gaan kijken. Maar goed, van alles kinderen. Ja, nou, dit begint haast op een afwijking te lieken, als het zo vaak zegt. Maar even, verder zeg ik nog steeds, en dat valt dan net meer op wat je weet, de man is economiedocent. Het boek van Thomas Piketty. Ja. Kapitaal in de 21ste eeuw. Ik geloof dat ik had het boek in de 40 jongen, ik had geen flauw idee, maar begreep ik dat mensen die eraan beginnen er kwalijk terugkomen. En van jou is het favoriete boek. Ja, klopt. Er binnen een paar economische belangrijke boeken. Iedereen kent natuurlijk John Keynes van Juntje 36, Adam Smith, de klassieken. En Sontje 36, had ik me net vergis, in 1880 is Karl Marx, Das Manifest en Das Kapitaal. En ja, je zit aan de vooravond zitten we van oren economisch proces. En dan heb je altijd een economische krauwer. En dit is een gevolg. Maar deze Piketty, wat hij had, Skofjelien had er in Nederland West, die wordt vooral omarmd, zeg maar, door de linkse politici. Zit dan toch in dat kamp? Ja, er heeft iets met hokjes in. Maar ik probeer te duiden, ik probeer helder te krijgen. Nou, als je lekker eerlijk wijze, als je gewoon hoe de taart is verdeeld qua belasting, dan is iedereen het wel over eens. We betalen genoeg belasting. Maar als je de verdeling van de vermogens, dan zie je toch in Nederland dat die tamelijk scheef is. Ja, het is net populair om te zeggen, maar het is wel een feit. Als je die man het wel goed onderzocht, in Europe is die taart behoorlijk verdeeld in negatieve zin in Nederland. We zijn nooit Amerika, het grootste land ter wereld, waar de vermogen zo oneerlijk is verdeeld. Ja, dat moet je als politici. Ja, dan gaat het net om wat je verdient, maar wat je als vermogen hebt. Ja. En iedereen weet dat ik wel. En het is net populair te zeggen, maar een politici is er net van om alleen populair te wezen. Maar ik de wierhiet. Want als je het probleem net herkennen, zul je het probleem nooit oplossen. En dan moeten we wat mee doen. Het is een maatschappelijk probleem, vooral voor de toekomstige jeugd. En we moeten er iets aan doen. Wat is het meest vervelend watskip wat jou toch als eerlijk politicus brengen moet, hier in Friesland? Want je zit krijgt van, ja, een politicus moet ik eerlijk wezen. Nou net over die macro-politiek en economie, maar even hier op Friesland, joh. Wat is een vervelend watskip? Nou, bijvoorbeeld, dat kan ik wel zeggen, bijvoorbeeld Doeksen. Is een hard gelach, omdat ze een directeur van Doeksen te zeggen dat een prijsexplosie is geweest bij de veerdiensten, bij de kaartjes. Is een hard gelach, maar je moet er wel eerlijk wezen. Je moet de feiten onder de eigen wel eens zien. Bijvoorbeeld, een hard gelach is bijvoorbeeld de ontdekking van de gaswinning. Iedereen hier altijd een positief gevoel hoor. De Friese koers net. In 2003 al net. Die hier toen ontdekt dat de gaswinning zou plaatsvinden op de Skelling. Wij gelijk zo stop ermee, want dit gaat ja, maar goed, dat ben watskippen die jou zit met de wraad in smieten. Als een populistische razer, zei de directeur zelfs van Doeksen. Maar dat ben zien worden. Maar goed, daar ken ik dan nog begrip voor haar.
Maar mijn vraag weer, wat voor eerlijke boodschap moet je naar de Friese kiezer brengen, die het eigenlijk helemaal geen leuke boodschap is? Bijvoorbeeld de landbouw. Het verdienmodel van de landbouw is iets van de vorige eeuw. Wij kunnen net concurreren zien bijvoorbeeld een PLO, ik neem het dwarsstraatje, als Roemenië en Polen. Daar kunnen we 2000 kei staan. Dat kun je in Friesland niet. We hebben gewoon ruimte te gebrek. En je moet er eerlijk wezen, het heeft een grote milieubelasting. We moeten een duurzame economie hebben. En dat betekent keuzes maken. En ik in de landbouw, dat is net een populaire boodschap. Maar het is wel, we hebben iets moois dwarmot. En ja, dan moet je hutje in een boer zeggen, stop, je krijgt net meer keien. En maximaal als stoersen, de Friese koers of 4. Dat past ik net bij Friesland volgens u. En dan, ja, dat is een harde boodschap. Maar hoe explosies prutsen. Er is een explosie aan zuivelcapaciteit in Friesland bouwt en wordt nog heel tijd bouwt. Al je om een nacht? Dat is een heel ander verhaal. Als je de landbouw, Maar dat gaat wel met de malken te krijgen en dus met de kei. De landbouw is primaire sector en de industrie is een secundaire sector. Je ziet dat er behoefte is aan het maken van producten. Maar dat wil net zeggen overal dat alles maar uit Friesland komt. Dat is een misvatting. Er zijn nou een Chinees bedrijf gekomen, er zijn 2 Nieuw-Zeelandse Maar er bedrijven. zijn toch malkenverwerkende bedrijven? Klopt, maar dat wordt oortechnologie wordt er toepast. En dat wil net zeggen, als je hier 1000 keien moet, wat echt een milieubelasting is, en dan moet je concurreren worden, dat kan net. Je ziet bijvoorbeeld eerst de beste plaag ik al niet uitbreekt bij de landbouw. Dat plotseling dan een hele hoop boeren echt om populair te zeggen initieerd zitten. Want ze kunnen het niet betalen. Dat komt omdat de kostprijsberekening niet meer van deze tijd is. Dat moet oors. En er moet een onverdienmodel komen. En dat betekent inderdaad dat er een switch moet maken worden. Dat wil net zeggen dat wij... Ja, maar dat slaat nog altijd op die boeren. Maar mijn mijn vraag ook nou even, die zuivelindustrie, die hier ook griezelig aan het investeren is. Die haar malken nodig voor de producten die ze in die fabrieken meidje willen. Maar die moet dan van oren kei komen, die moet importeerd worden. Hoe zie je dat? Ja, jouw de boodschap. Je denkt het dan net dat bij alle supermarkten dat er Friese molken zit. Dat is bekend dat er een soort Poolse molken wordt verkocht hier in Friesland. Het is al bekend, dus dat is niks nice. Nee, maar ik vraag het even naar jou, omdat je zit van aan de ene kant, we zitten eigenlijk al oer de grens van het tal kei. Ik constateer dat de zuivelindustrie hier ook griezelig investeert. En dan denk ik, daar hebben we een probleem. Maar Jos, dat is geen probleem, nee, want die malken komt wel ergens oors. Ja, als je dat, Friesland is geen eiland. En dat moeten we goed realiseren. Friesland is een onderdeel van Europe, en maar ik een onderdeel van de hele Dus wereld. zie ik Europe, hè? Waarom zie je net gewoon Europa? Ja, Europa. Nou, ik vind Ja, het nee, mooi het mij om klinken. mij, maar ik ben er benieuwd naar. Ja, ik vind het wel mooi klinken. Ja, hè? Ik zeg wel positieve dingen over Europa. Dat is altijd negatieve klank naar Europa. Maar laten we eerlijk wezen, 6 van de 10 wetten bij de Friese mathematische krijgen, komt uit Brussel. Komt absoluut net uit Den Haag, wat wij denken. De belangstelling ligt altijd bij de politiek Den Haag. De werkelijkheid is, de macht ligt in Brussel. Europe. Juist. En wij moeten daar in Friesland van profiteren. Wij moeten verzorgen dat we de specialisten krijgen in Brussel. Het is eigenlijk onbegrijpelijk dat we daar eigenlijk geen topspecialisten hebben die producten verkopen in Brussel. Waarom hebben wij geen kantoor als Friesland? Een lobbyist. Een lobbyist. Het is onbegrijpelijk dat andere provincies dat de Wolde... Nou, die ben je toch wel? Van SNS, van SNN zitten er... Ja, niet zien. Maar Ja. laten we eerlijk wezen. Waarom denk je dat andere provincies volle meer Brussel sales krijgen dan hier in Friesland? Omdat Friesland is sexy in Europa. We hebben een eigen taal. We kunnen trots op wezen. We krijgen daarop volle meer belangstelling dan bijvoorbeeld, ik neem het dwarsstraat als Drenthe en Groningen. Wij hebben een eigen rijkstaal. We zijn een volle sectie. Dat moet je uitbuiten. En dat betekent dat je... Je bent een echte marketeer, hè? Ja, maar we moeten Friesland echt op een vraag Ja. zetten. En nou even een punt, want ik wil nog Ja, even... oké. Dat ik verkrek al won, maar... We zitten iedere keer terug te praten hoe nieuwsgierige thema's die je dadelijk oppikken om daar dan even over terug te praten. En dat mij, daar hebben we de tijd voor. Maar ik wil krijgelijk goed nog wel even met jou het verliezen. Even naar de Lietse Jelle. Waar is die opgroeid? Waar komt die oorspronkelijk bij? Ik kom uit de landbouw, van de boerderij. Een boerenzoon. Ja, een boerenzoon. We gingen 26 kaaien. En ik koos als 3 of 4 jaar uit de hollen. Als er niet verkocht moest worden, dan hadden mijn huid me van bed af, 's ochtends 4 voeren. En dan moest ik mooi naar de stallen. En dan, mijn huid wist het net. Maar dan zei hij, Jelle moet het even zeggen, Ja, want ja. die werd de juiste kaai. En waar wordt het? In Nijlongen. En onder het Sjaardiek. En ja, ik zie die boerderij nog wel eens.
om eerlijk te wezen. Want ik ried er bijna dagelijks langs naar Bolsward. En toen ben we gelukkig, dat zeg ik heel eerlijk, naar de voormalige hoofdstad van Friesland, Snitsfruzen. En dat is fantastisch. Ik ben echt een sneaker. Want daar praat ik eigenlijk liever Snitsers dan dat het Fries praat. Hè? Dat was nou om mij en misschien ik wel de kiezer een beetje te behagen. Ja, nou ja, daar ben ik eerlijk in. Net al in de kies. Volgens mij ben ik de enige partij die het zijn dat Omroep Friesland Nederlandstalig worden ondertiteld. Waarom? Omdat je heel eerlijk moet wezen. In Friesland, van het 100 mensen, binnen maar 40% die het Fries verstaat en schroot. En 60% net. Friese koers wil iedereen gebruiken. Friese koers is van elke Fries. Ja. En ik die net Fries praat. Ik vind je bent er wel toe in, hè? Om iedere keer van wat voor vraag dan ik weer even naar het eigen verkiezingsprogramma te doeken. Om daar nog even een punt van te nemen. Want ik wie gewoon nog bij de Lietse Jelle. En die komen op een gegeven moment naar Snits. En die praat ik meer Snits. Dus dat er Fries praat. En hup, daar hebben we alweer een programmapunt van de Friese koers te pakken. Dat is het enthousiasme. Maar wat wie de drijfveer van de Lietse Jelle? Wat hier die verergen? Hoe die ik boer worden? Hoe die krijgt heel veel net. Nee, absoluut net. We zitten op basiskwallen. De Ark viert dat nooit weer in Snits. En dan weer de verkiezingen. Maar Joop den Uyl, Hans Wiegel. En je weet het wel. En weer een mooie tier toen. En toen zie ik al journaal. En hier de eerste 4 minuten altijd van de dag de nice. En mijn vinger nog steeds omheen, want ik wist alles. De treinkaping, iedereen weet nog. De treinkaapster bij de Punt, Hasina. Iedereen, misschien wist dat ik nog wel. En ik was zeer nieuwsgierig. En toen deden de verkiezingen. En elke leerling mocht maar een groepje iemand nooit waar. Die deed toen Hans Wiegel ik een betoog van een half uur. En dat is nog nooit verhoren. Maar goed, sindsdien is altijd politiek geïnteresseerd geweest. Want dat vond ik altijd mooi. Ja. Ik leesde de kranten toen ik op de leeftijd. Een afwijking misschien, maar ik vind het wel leuk. En ik al jong dus bij die politiek belutsen. En Hans Wiegel wie een idool misschien wel? Ja, die kon het mooi zeggen. Wie kent het net natuurlijk. Hè? Sinterklaas, daar zit hij. Iedereen weet het over. Zelfs jonge Ben weet dat in de klasse weet het te zeggen. Dat is Hans Wiegel. Hij deed het goed. Hij kon de camera goed inzien. Dat is echt een communicator. Krijg zoals Ronald Reagan kon het uitsteken. Dat is ik een held. The great communicator, absoluut. Die hier de juiste toonhoogte van de stem en die juiste boodschap. Maar wie wil een acteur? Ja, maar dat is typisch Nederlands. Dat meen ik echt. Die man nee, maar ik bedoel ik bedoel daarmee te zeggen, acteurs ben mijn beste vriend, daar gaat het net om. Maar je hebt natuurlijk mensen die ben van binnen nu bevlijn. En er zijn mensen die kunnen acteren dat ze bevlijn binnen. Ja, maar het gaat om de boodschap, hoe het oorkomt. En dat nou een acteur is of net. Ik wil nog wel dat mensen het echt vinden, hè? Wat ze Ronald Reagan neemt voor mij maar die meer het bloed serieus. Dat hij een boek en alle documentaires wel van hem. Dus het Amerika op elkaar zetten. De Vietnam-syndroom van Amerikaan. Het hij echt wegpoetst. En economisch hersteld. Dus dat heeft hij goede dingen. Hij past in die tijdsgeest. Ja, en ze hield het alles het cintiert. En ik merk nou, ik in Friesland om toch weer een koppeling te maken. Er is behoefte aan een nieuwe partij, een provinciale partij. En dat is het brechtje. Ja. Nou ja, die brechtjes die worden vaak betocht toch DJ's. Dat ga je ook nog west, hè? Of ben je misschien gewoon eigenlijk altijd bleun? Je bent nog altijd een beetje discjockey. Ja, nou ja, vroeger vond ik muziek fantastisch. Nou nog trouwens. Ja, maar ik leefde van de microfoon en om even een praatje erbij te meisje en een brechtje van het internet te horen. Is leuk en dat vind ik mooi. Ik hoor de muziek, want het volgende nummer staat natuurlijk al en dan gaan we nog met Madonna. Dan gaan we nou met Madonna, ja. Er zit een verhaaltje achter Madonna Louise Verona Ciccone. En even voor de duidelijkheid, ze is geboren op 16 augustus. Ja, let al die details even achterwege. En ze is gewoon even dat jouw vastzitter van de fanclub binnen zo'n beetje. Oh, dat dan net. Maar ik heb een speciale paraplu van haar uit de Eerste Wereldtournee, Like a Virgin. Maar dit is het nummer waar ze beroemd is worden in juntje 88. Maar de Pepsi Cola. Maar je zit er nog altijd bij de fanclub van Madonna. Ja, officieel ben ik er nog steeds bij. Ik ga er net het is misschien weer een afwijking voor mij. Ik ga altijd wat begrutsen met mensen die een fanclub erop houden. Ik vind het leuk om nijtjes te weten en te onthouden. Ja, ze is nou bijvoorbeeld is een val dat dat had jongen. Dat ontgiet me net. En ze heeft een nieuwe single. Living for Love. En dit is een oud nummer uit juntje 88. Het wordt het wel meer dan 4 minuten ook. Ja, nou ja. Maar we dat helemaal draaien? Dat gaat ten koste van de centiet. Madonna zou het net erg vinden dat Friese koers een beetje op elkaar kwam. Dus dat kan wel een beetje stukje aan. Madonna.
Ja, wel is Madonna het zwijen op. En dat doen we omdat het mij van Jelle Hiemstra, de gast van Jong in het programma Jongpraters. Hij is listloeker van Friese Koers. Docht uit mij aan de steerteverkiezings op 8 maart. En is Ian in de riegen van alle listloekers die keer om tafel komen. En hij zei al van, nou, Madonna vindt het vers wel goed dat we het een beetje inkwartje. Want ooit keer er wel een hele prototype verlend. En je zit net om praat verlegen, hè? Nee, want we hebben bijvoorbeeld nog provinciale schoolzwemmen. Het is belangrijk dat in de meest waterrijke provincie van Friesland ieder ben... Maar is het net zo dat de meeste ben dat ze naar squalen gaan dat ze al zwemmen kennen? Dat is net geheel de waarheid. Je ziet bijvoorbeeld bij gemeenten staat er nu echt wat gekort op zwembaden, maar ik op schoolzwem. Dus er is dus blijkbaar behoefte aan. En ja, ik krijg zo even terug naar de vorige eeuw. Hier ik wel iets goeds. En toen ben opgegroeid dat schoolzwem normaal weer. Ieder ben kon zwemmen en die op squallen. En dat zie je nou toch wel in de meest waterrijke provincie dat het net meer is. En het mooi net onjild lezen dat Lietse net kunnen zwemmen. Dat wil de Friese koers absoluut net. Jild is trouwens helemaal geen punt bij Friese koers. Hè? Krijg ik het idee. Oh, dat is... Je kan jild heen en daar kan jild heen. En die mij wil jild hebben. En die moet de subsidie vooral ik houden. Nou, de werkelijkheid is oors. We hebben $500.000 hebben we gewoon op een spaarrekening. Het dagopbed is provincie Friesland. En de vraag is, waar was door jild uit Jan? Even terug naar de landbouw. Over de muizen, plaag. Er was even door het college van Partij van Arbeid, CDA en de FNP even samen 10 miljoen euro uit Jan. Mooi dan de Lietse Bern in zwemdiploma Helly. Of mooi we dan bijvoorbeeld dan ik net Cambuur, om eens even te zeggen, of Heerenveen. Er soort mensen die vinden dit soort opmerkingen populisme. Nou, dat denk ik net van. Nee, absoluut niet. Dat je dat zie je dan, dat zijn we? Nee, dat maakt mij niet uit. Als de boodschap maar overkomt, daar draait het in feite om. Maar we moeten echt, ik zie werd het jild hinnen moeten. Mag je even associëren hier? Want oors komen er net aan taal, dat vind ik vast leuk. Associëren, zo neem ik dan maar even. Associëren kun je leren of zo wat. Nee, het komt erop deel dat ik een directe reactie verwacht je. En het heeft even in 1 of een paar woorden. Op een begrip wat ik neem, en dat is echt volstrekt willekeurig. Heer. Ik net zo'n soort mooi. Cambuur. Goeie voetbalploeg naast Heerenveen. Aaiziekje. Motblowen, absoluut. Islam. Respecteren. Tunkje. Tunkje? Tuinieren. Tuinieren, heb ik helemaal niks mooi. Tweede Kamer. Is interessant van de vorige eeuw, maar de macht luidt bij Brussel. Asielziekers. Moeten we vooral warm ontvangen. Moezenpleeg. Heb ik niks mooi. Vegetariërs. Snap ik best. Want ik ben zelf hoor ik net zo'n soort van vlees. Herman Brood. Ja, fantastisch. En wie weet het nou net in Juntje Jochen Zondag geloof ik. Elektrische auto's. Dat is de toekomst. Klassieke muziek. Heb ik niks mooi. Stadswachten. Zeer belangrijk, maar we moeten eigenlijk gewoon politieagenten volwaardige banen hebben. V&D. Ja, dat is de logica van eigenlijk van een grote concern waar je straks het grootste probleem voor de toekomst je, de leegstand van de binnensteden. Hennep. Ja, dat denk ik al een joint. Centrale as. Hier beter een snelweg, 4-baansweg tussen Sneek en Lauwert kunnen komen dan die hele centrale as. Cholesterol. Daar weet ik alles van, die zit bij mij perfect. Bonnie en Clyde. Dat snap ik wel, maar ik ga even James Bond. De Lawaai. Prachtig, me vooral ondersteunen, maar ik denk vooral dan ik om bijvoorbeeld de Oerol. Skype. Belangrijk, dat is een nieuwe ontwikkeling, maar dat staat in Bennescon. Marga Waanders. Is een burgemeester, ik ga er net soort mooi. Wildpisje. Ja, iedereen is jong West. Boko Haram. Iedereen weet dat absoluut net rode beugel is. Column. Column? Oh, de stad, Column. Ja, nee, dat snap ik. Maar ik ga er net zo wat verder specifiek. Poetin, ja, is een buitengewoon intelligente, slimme politicus die we net moeten onderschatten. Maar die het wel zo die brutaal is, dus je moet ik huts in wezen. Wat mij telt had beseft dat dit er 24 binnen. Dus dat weer een heel soort kwarte dingen. Binnen de peerwedstrijd van daar wil ik eigenlijk nog wat meer hoe is. Nou, wat nog verst alle 24. Nog je een beetje ken in dit oren, maar. Nee, wat bijvoorbeeld een belangrijk onderwerp. Straks bijvoorbeeld ik, als je nou, wat me persoonlijk dan wat treft. Zoals je weet, een dochtertje van zoon, die heeft
een nieuwe leerling in de klas kregen die uit Syrië komt. Nou, dat is buitengewoon ernstig. Die burgeroorlog 4 jaar al gaande. En dan moeten we ruim hartig in wezen. En wat er bijvoorbeeld in Reis is gebeurd, daar heb ik me wel een beetje verschammen. Dat we dan die spandoeken dasje. En ik denk dat we echt oors moeten mooi omgaan. En die mensen komen je echt net van de lol. En daar moeten we ruim hartig in wezen. En dat Maar ik vind het mooi dat je zit hier. Maar dan ben ik meestal die zitten van hoe geloofwaardig is dat Jelle Hiemstra dat zei. Vorige keer zit hij bij de PVV. En als het nou over islam gaat, dan zei het er respect. En dat het over asielziekers gaat, dan is het ruimhartig. Wat dier die man daar? Wie dat een jeugdzonde? bij de VVD heb ik trouwens 20 jaar zitten. Heb ik net oors zijn. Als iedereen die me kent, die weet dat ik wel. Dat is exact hetzelfde. Ja, dat weer bij de VVD, maar bij de PVV weet wel, die is grut worden. Ja. Maar je krijgt het geen oorstel. Dat is wat jou nou ziet. Exact hetzelfde zijn. Dus wat dat betreft ben ik zo stabiel als wat. Dus een rechte lijn. En dat zie ik nou nog. Dus dat maar je vertelde mij nou net dat de gemiddelde PVV'er vindt ruimhartig naar asielzoekers en islam voor alle respect. Kom op. Als ik me niet vergis, toen de tijd maar ik heb eigenlijk net soort behoefte om de hele tijd op die partij te hebben. Maar ligt heel maar get hoe jou en dat geloofwaardigheid. Dat ik ga het altijd zijn. Ik ga het altijd zijn en beloof ik bij en dat zeg ik dwan. Toch bij Delfval bij wijze van spreken. Daar moeten we ruimhartig in wezen. We binnen geen eiland. Friesland is geen eiland. Wij binnen onderdeel van Europe en van de wereld. En jou ben gelukkig ik nog van deze vrouw. Ik neem de krek even cholesterol. Je zei, daar weet ik alles van, want dat is goed. Maar je hebt wel ziek wat met het gaan. Nou, zie ik heb een open hartoperatie uit mijn opleiding vorig jaar. Ja, dat is familiekwaaltje. Dat wie kantje boord. Daar ben ik heel erg in geweest. Ik ben blij dat je nog zit. Dat ik duidelijk zei ze. En ik heb goed vragen, mooi dit al, kindertaaien. Nou, het kind de politiek, dat mocht nog. Het is fantastisch om te doen, dat moet ik eerlijk zeggen. En ja, ik denk altijd zo, het is vreselijk wat er gebeurd is. Het is kantje boord geweest. Het is van mijn vrouw en dochter het meest erg geweest. En ik van mezelf uiteraard. Maar wat omdraaid is, morgen kan ik voor de bus vallen en dan is het over. Je moet er net bij stilstaan, je moet er vooruit kunnen en positief wezen. Had het jou verloren? Ik ben vrij stabiel altijd, maar ik ben iets gezonder in het leven, dat wel. Ik ben 20 kilo afvallen, dat kan iedereen zien. Ik liet de meer wat, steeds maar de McDonald's dingen, wat lezen. Ja, dat zijn nog hele concrete dingen. Ja. Maar ik bedoel, ben je verloren in de zin dat je zit van, ach, eigenlijk is ik alles betrekkelijk. Waar maak je dus druk om op deze vrouw? Nou, als ik net in de politiek zit, had ik me nergens druk om maken. Dus dat ben ik weinig in verloren. Het is me gebeurd, het is me overkomen. Oké. Slot erop, punt. En verder naar de toekomst. En zo stek ik gewoon in elkaar. En dat is een karaktereigenschap van mij. Je bent er gewoon verder en juist positief zien. En dat merk ik, dat meen ik echt. Je merkt het zinwürdig in de politiek. Er is altijd ja, maar. We moeten er maar ophouden. We moeten in het Friesland echt op die kaats en dat kan maar enthousiasme. En we moeten wat minder bescheiden wezen en net al je denken, ja, maar dit en dat en hoe en dat. Nee. Friesland, daar kunnen we trots op wezen en dat moeten we echt op elkaar zetten. Ik vind het een mooie eigenschap van jou, maar een beetje misschien iets voor jou misschien ik wel sieren. Want dan ben je 43 zitten en je bent er nou al innig. Nog wel, ja. En je zult voor de grutste ik wel net worden. Of is dat helemaal verkeerd? Nou ja, dat bestek wel op vakantie geweest. Misschien kist in de jeugd mooi naar de Skelling daar. Prachtig eiland trouwens, met een soort gebeuren nog. Maar ik zie net een ezelbruggetje dwaan, want ik zie die eigen al. Maar dan zie je in zijn tent en dan hier misschien 1 pitter. Dat vind je net zo handig om te koken. Dus dan kun je beter maar een 2 pitten worden, want dan kun je wat meer, heeft wat meer smaak. Nou, zo is het in de politiek, ik ben liever een 2 pitter. En als een 3 of 4 pitter wordt het prachtig, fantastisch. Maar met wel reëel beloven. Maar er is behoefte aan, en neem van mij maar aan, als campagne, een stratege door ik wel te zeggen. Er zijn altijd 2 verrassingen bij de verkiezing en let de Friese koers in je wijs. Is Friese Koers eigenlijk een iermanspartij? Want jij bent voorzitter van de stichting en voorzitter van het bestuur. Je bent de vertegenwoordiger in de steden. Je bent de listloeker en je bent ik nog, sinds je krijgt, de campagnestratege. Ja, dus de rest docht er eigenlijk net op je lijst. Nee, absoluut niet. We hebben een fantastisch team achter me. Ik heb 2 registeraccountant achter me staan op nummer 2 en 3. 3 ondernemers op lijst, meer dan bij wijze van spreken. Ja, maar dat zei natuurlijk niks voor die mensen die hebben, toch? Ja, maar we zijn continu bij elkaar. Ze jouwen mij dingen aan. Alleen ik ben het boegbeeld aan. Ik vertaal de vertaalslag. Maar ik neem een voorbeeldje, een dwarsrit. Bijvoorbeeld mijn FC Heerenveen, een bestuurslid van FC Heerenveen, die staat bij mij op lijst op nummer 3, Geert-Pieter van der Meulen.
Oh, ja, zoch. En die kan me heel wat vertellen, net over Heerenveen. Daarom moest er 4 miljoen heen. Dat is jou even niet fluisteren. Dat is niet influisteren, want ik kan weer hier al verder in Heerenveen. Maar die kan wel even vertellen hoe het exact zit. Maar bijvoorbeeld, maar Spat staat Heerenveen. En dat wist ik eerlijk gezegd net. Daar ben ik wel eerlijk in. En daar kun je voordelen mee maken. Maar ze hebben bijvoorbeeld een ondernemer op een lijst die zich heel druk maakt over de Friese ondernemer. Want het is eigenlijk schandalig dat het college 300 miljoen inpompt in de economie. Dat is dus heel goed. Maar ze zeggen, als de ondernemers echt nog geld nodig hebben, dan kunnen ze bij de kredietbank komen en dan moeten ze 11% rente betalen. Dat betekent voor een failliete ondernemer niet al eigenlijk niet keihard werk, geen geld meer over het, moet ik nog 11%. Ik weet niet welke bank 11% trekken, maar dat slaagt echt nergens op, want de marktrente is 1%, 1,5%. En dat is schandalig over de ruggen van de hardwerkende ondernemers om de winst op te maken. Friese Koers is daarvoor. Wij zijn absoluut ook de partij van de ondernemers. Nou, duidelijke taal. Van Jelle Hiemstra, listloeker van Friese Koers. Ik zag ik even naar het klokje. Dat is starig aan het rollen. Ja, het gaat erop. Dus nou, we kennen weer 2 dingen dwaan. We kennen zeggen van dat in een mooie noemen dat ik nog eruit wilde zo. Shower van Becky G. Absoluut, dat is de hit van 2014. Dat slaan we oer, maar dat laten we absoluut draaien. Absoluut, dat is de hit van 2014. Zoals sommige leerlingen misschien wel luisteren nou. Zo af en toe liet ik wel eens een videoclip in een klas in. En dit is zo'n grandioos nummer. Elke klap is weer raak. Shower. I don't know, it's just something about you. Got me feeling like I can't be without you. Anytime someone mention your name, I be feeling as if I'm around you. Ain't no words to describe you, baby. All I know is that you take me high. Can you tell that you drive me crazy? Cause I can't get you out my mind. Think of you when I'm going to bed. When I wake up, think of you again. You are my homie, lover and friend. Exactly why you light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror and singing in the shower. Singing in the shower. Singing in the shower. All I want, all I need is your loving. Baby, you make me hot like an oven. Since you came, you know what I discovered. Baby, I don't need me another. No, all I know. Only you got me feeling so. And you know that I got to have you. And I don't plan to let you go. Think of you when I'm going to bed. When I wake up, think of you again. You are my homie, lover and friend. Exactly why you light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror and singing in the shower. Singing in the shower. Yeah, singing in the shower. There ain't no guarantee, but I take a chance on we. Baby, let's take our time. And when the times get rough, there ain't no giving up, cause it just feels so right. Don't care what others say, if I got you, I'm straight. You bring my heart to life, yeah. You light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror and singing in the shower. Singing in the shower. You got me singing in the shower. Altijd leuk, actuele muziek in dit geval van Becky G. Het nummer Shower en we draaien het op verziek. Of eigenlijk omdat het moest van
Jelle Hiemstra, listloeker Ja, van want- Friese Koers. Zij wordt een hele grote artiest. Let op me worden, dit wordt een van de grootste artiesten voor de komende jaren. Ja, je spreekt de DJ of de listloeker of allebei. Misschien ik wel de leraar van de klasse waarin Gewoon dit de soort muziek meeste. heel populair is. Ja, hartstikke. Want als je alle dagen met jonge bent omgaan, dan ben je zelf ook jong. Want je bent al 50 ook. Ja, ik ben 50. Onze dochter Melissa is zoon hier. Dus dat houdt dus natuurlijk ik scherp en jong. Maar de band in de klas absoluut ik. En dat is juist leuk. Ja, ik zit even mijn auto vragen. Mij die ik interesseren voor politiek. En zitten jongens, je komen op mij stemmen. En Nee, natuurlijk net. Zo doen we dat natuurlijk net. Het is gewoon leuk om wat te horen. Maar nee, dat doen we absoluut net. Je moet het duidelijk scheiden. Ieders verantwoordelijkheden moet je scheiden. En voor de klasse ben ik natuurlijk de economiedocent. En daar moeten, en ik in de pauze misschien wel, bij de koffie met de collega's, ben je Nou, dan een niet beetje al slap aan horen, maar... geen politicus. Nee, Bonnego zitten we altijd slap te horen. Op tafel twaar, maar dat weten de collega's wel. Ik wil even met jou naar de Dreamen van Friesland. Het thema dat Omroep Friesland deze campagne broekt om ik Friesen formuleren te litten. Wat zij zeggen als haar Dream van Friesland. Wat ben jouw Dreamen van Friesland? De culturele hoofdstad 2018 werd een groot succes met de opening van Shakira. Dat we de ambassade in Parijs, Rome en in Berlijn hond. Dat daarnaast de veerdiensten vanuit de Schelling en naar de eilanden stikken goed keper ben. En werd de Schelling inderdaad een soort nieuwe economie krijgt. Waar de afgelopen absoluut dichtgiet en geen gaswinning en zoutwinning, geen chronische toestanden. Maar vooral dat we trots zijn op uw provincie. Dat Snits, de voormalige hoofdstad van Friesland, dat hij de lichtstad wordt neemt. En leven er eerlijk wezen dat de voetbalclub zowel Cambuur en Heerenveen Europees voetbal gaan hellen en misschien wel Champions League. En wat zou het mooi wezen als er inderdaad een Champions League finale hier een keer komen. Hier in Friesland, bijvoorbeeld in 2018, zou grandioos wezen. Maar nog mooier, en dat is het belangrijkste, dat we ruimhartig binnen en dat we de mensen denken, niet naast uw winning. Want dat is van belang. We moeten de machine allen doen, maar de schouders onder, moeilijker onder. Egoïsme het nooit leidt tot een rechtvaardig samenleving. En dat geldt hier ook in Friesland. Dus kortom, Friese koers weet wel wat ze willen. Er zit heel soort in. En haast ik nog maar een filosofisch slot erom. Laat ik er even een puntje uitpikken. De REC, de restenergiecentrale, die in Haasje. De afvaloven, zou Jim dat dan consequent nemen. Waarom had die dicht? Die wordt toch aan alle kanten gecontroleerd en jongen wat er uit de squashje komt en zo? Allereerst economisch feit. 80.000 ton wordt er afval pleegt hier in Friesland. Hebben we nodig. De REC is 280.000. Dat betekent afvaltoerisme. Dat betekent slecht voor het milieu. In Nederland Ja, maar dat is al die van belang overschot. dat er nog komen moest. Maar hij stiert er al. Hij stiet er al. Maar wil je Laten we hem afbreken. Ja, absoluut. Waarom? Wil je de grootste milieuramp op geweten bij de Waddenzee, de werelderfgoed, en dat de Waddenzee een enorm gevolg heeft en dat de Waddeneilanden geen toerisme hebben. Ja, maar jou wil omdat ik we al een heel poort straks hebben. en wat een kapitaalvernietiging. Dat moet een economiedocent van Ja, in maar de zie- gaten had dat net kent. Nee, maar als het een desinvestering is, dan weet elke econoom stekker eruit. En dit is een desinvestering. Dan praktiseren we nog even Unai. Want we binnen eigenlijk aan het eind komen van dit programma. Ik vond het fantastisch en echt grandioos om te doen. En het is belangrijk dat mensen naar de stembus gaan, dat weet iedereen wel. Maar het is ook belangrijk dat Omroep Friesland bloot bestaan en de regionale pers. En de Friese koers heeft daar wel oplossingen voor. Wij lezen het programma er even op. Nee, morgen zit hier Fenna Veenstra, zij is listloeker van de SP. Nou, en hoe dicht dat nou bij Friese koers zit of net, nou, dat maakt de meesten nou zelf maar uitziekje. In elk geval vind ik het leuk om haar hier Moon te treffen. En dat jou je Joert ziet. En we gaan er ik nog weer uit met een stevig deuntje. Hè? Armin Ja. van Buren. Ik, de wereldwijd artiest nummer 1, DJ. Fantastisch, Nou, Marcel. let er maar op komen. Bedankt en ontjen. Doe ik bedankt.